Je bent nu 50, best wel oud, soms heb je het warm, soms heb je het koud. Lucienne, je bent nu 50 jaar. Lucienne, je bent nu 50 jaar. Lucienne, ja, het is echt waar. Ach, Lucienne, het is maar wat, je hebt je beste tijd gehad. Lucienne, je bent nu 50 jaar. Lucienne, die komt uit Lutjebroek. En dan is natuurlijk meteen het eind op zoek. Een tranenlach, een scheet, een boerenherrie en gauw. Lucienne, spamt je op Facebook. Oh, stemt je op Facebook. Oké. Lucienne, die is nu 50 jaar. En hier in Enkhuizen zijn we blij met haar. bijna blij met haar. Ja. Wat is dat nou? Nou, zo ging het gisteren. Oh, dat was je voet. Ja. Oké. Ze helpt hier en ze helpt daar en ze staat altijd voor ons klaar. Lucienne, we drinken op nog minstens 15 jaar. Nou, Nou, ik vond het fantastisch. Ja.